Ik doe de aankoop van de verse vis en de traiteurproducten voor Spar. Dus ik onderhandel en ik stel het assortiment samen. Le mix. Mais on a une nouvelle, c'est le dim sum. We zijn een jong, dynamisch bedrijf. En ons gebouw hier straalt dat absoluut niet uit. Ik ben vooral blij dat we verhuizen voor de collega's. Want nu zijn we echt twee afzonderlijke groepen. Maar het zou veel beter en veel leuker zijn als we gewoon met elkaar kunnen praten. Misschien rare dingen. Met Marleen van de helpdesk heb ik heel veel contact. Alles in verband met leveringen of vragen van klanten komen eigenlijk bij haar terecht. En die moet die eigenlijk doorstellen aan mij, die vragen. Goedemorgen Marleen. Hey, Sophie. Ça va? Ja. Dat maakt nog redelijk. Ik heb nooit getwijfeld om mee te verhuizen. Gewoon, ja, ik ben wel echt een sparmens, sowieso. En ja, en ik hou van de dingen die hier zijn, van de mensen die hier zijn. Kom ze beats terug. Ja, maar ja. We gaan dan omwekken, hè. Goed. Oké. Okay. Ja, ja. Ah, ik ben nogal een gemoedsmens en ik heb graag contacten. Spar, je telt met Marleen. Goedemorgen. Een face-to-face is ja, voor mij veel belangrijker dan zomaar een mailtje te sturen of iets te bellen. Ik wil nog mee een beetje verder bouwen aan Spar. En ik heb die 16, 17 kilometer er wel voor over van naar Mechelen te rijden. Nee, getwijfeld heb ik nooit van naar Mechelen te gaan. Nee, eigenlijk niet. Uiteindelijk ja, ben ik fier op ons Spar-embleem. Hoe werken we nog vandaag? Bel straks met een verslagje. Ik zal straks bellen met een verslagje. Kom jij alle dagen met de fiets nu? Ik kom alle dagen met de fiets. En in de winter ook? In de winter ook. Hoeveel kilometer moet je doen? Dan gaat het tussen de ja, een 17 kilometer zijn en nu 7. Waar we zaten, daar konden ze elektrische fietsen huren. En dat ging like, als iets van niks. Ik heb op slag 1 besteld. Hier, maar bij Colruyt? Ja, bij Colruyt dan. Hè. Ja, ja. En ze hadden dan zo geen spar-wieleruitrusting, zo'n fietsuitrusting? Stel dat voor, zeg. Oh, dat zou ik eigenlijk moeten vragen. Ah ja. Nu, ik kom allee, ja, een hele dag druk. En je stapt op je fiets, je bent alles vergeten, kom thuis. En Spar ligt gewoon achter mij. Die daar. Oh, chic ja. Deze is wel een bron alleen. Oh ja. Oh ja, fantastisch. Dat is mooi. Ik heb plek genoeg hè, als je wilt komen met te vergaderen. En licht. Licht hè. Ah, Veronique. Dat wordt onze bureau, hè? Ja, ja. Ik denk de meeste mensen die echt gelukkig gaan zijn zo van in een open, ruime bureau. Voilà, ze kunnen het doen aan de collega's. Allee, 20 jaar geleden, als je vraagt, zou Spar zo groot geworden zijn? Nee. Ik kan het alleen maar benadrukken, het is echt een verbetering. Dat is voor later, hè, binnen een jaar of 20. Ja.